Hoi Casper, jij hebt een krabbel op mijn huis achtergelaten omdat je wil weten op welke manier we de achterdeur gaan reguleren. Laat ik mee beginnen waarom we dat eigenlijk willen. We hebben in Nederland een hele gekke situatie dat je wel de wiet mag verkopen, maar je mag het niet inkopen. Dat betekent dat coffeeshop-eigenaren afhankelijk zijn van criminelen die de wiet aanleveren. Dat is het eerste probleem. En het tweede probleem is dat die criminelen in wijken telen, waardoor heel veel overlast ontstaat. Het gaat om zolderkamers vol met wiet, het gaat om brandschade, het gaat om waterschade. En tegelijkertijd de mensen die de wiet ophalen, die intimideren de hele boer. En daar gaan we korte metten mee maken. En daarom gaan we zorgen dat we voorwaarden stellen aan de teelt. Dat betekent, waar wordt het geteeld in een beveiligde omgeving? Wie teelt het? Geen crimineel. En wat wordt er geteeld? Cannabis met zo min mogelijk schadelijke effecten. Op die manier wordt de gezondheidsschade voorkomen en die overlast in wijken wordt tegengegaan. Prettig samenwonen in een wijk, dat is wat de Partij van de Arbeid wil.